Onacceptabel, want het is dramatisch voor het toeristisch product Vlieland. Nou vaart de veerboot nog 3 keer thuis, maar van oktober af verdwijnt naar alle gedachten de middisboot naar Vlieland. Op het eiland binnen de eigenaars van winkels en restaurants poer. Het eiland Vlieland is voor 100% afhankelijk van het toerisme. In de weekenden, in het voor- en naseizoen, dan komen eigenlijk 80 tot 90% van onze gasten. En ook nog eens een keer op de vrijdag. Als we dan maar 2 boten hebben, dan is het toeristisch product wordt aan de nek omgedraaid. Doeksen zit in Zwierwaar. Door concurrentie op de veertjens naar Skielge terug de EVT brengt de rederij een soort inkomsten mis. Om een faillissement vat te komen, zullen er minder boten varen naar Skielge en Vlieland. Het water staat ons in die zin aan de lippen dat als wij niet maatregelen nemen, dat we eind 2013 inderdaad al in de gevaren kunnen komen. Dus het is ook echt zaak om nu de maatregelen voor te bereiden en die ook echt dit jaar nog uit te gaan voeren. Ik snap best dat de firma Pine leidt en dat er wat gebeuren moet. Maar wij worden op Vlieland in ieder geval onevenredig hard getroffen door deze maatregelen. Hoekstra is naast wethouder ook eigenaar van een restaurant. Alle horecaondernemers en winkeliers komen nu maar zien al niet verzet om de plannen van Doeksen te keren. Ze willen stiepen terug de gemeenten Skielge en Vlieland. En wij gaan tieren met Skielge gaan wij de chin in wat de firma Doeksen wil. En hoe doe je hem dat? Toch een soort te praten en een soort oorlees. En waarschijnlijk komt het dan toch een arbitragezaak. En dan zullen we waar het op uitkomt.